Hey mensen, tof dat jullie kijken. Vandaag een filmpje van mijn nieuwe favoriet, de Duo Vegas Heckley. Ik weet eigenlijk nog steeds niet of hoe ik het uitspreek, maar voor mij is het Heckley, want het is twee keer i. Maar dit is hem. Hier zwemt de Duo Vegas Heckley. Kijk, hier is gedeelte 1. En hier is gedeelte 2. Bij deze mooie sliert aan de achterkant is echt het mannetje. En het vrouwtje is iets minder sierlijk. Maar ook echt nog wel mooi. Is hier. Je ziet echt duidelijk het verschil. Dat zie je hier veel bij zijn clip, dat je echt duidelijk het verschil ziet. Het mannetje. En het vrouwtje. Mocht ik het verkeerd hebben, laat me alsjeblieft weten. Maar volgens mij was het zo dat op internet de sliert staat dat het mannetje is. Je hebt deze wel heel rode lippen en dat staat dus niet bij de man op het foto. Maar laat me even weten. Ja, het zijn ook Zuid-Amerikaanse cichlieden. Ze komen dus echt in de natuur voor, dit soort. Dat vind ik echt wel heel tof. Ja, ze kunnen rond de 20 centimeter worden, dus ze worden nog wel even een stukje groter. Ik denk dat ze nu zo'n 15 centimeter zijn. Dus ze groeien nog wel wat. Ja, het is belangrijk om als substraat of grond te hebben wat zanderig. Want net zoals elke Duo Vegas zijn het wel gravers. Nu valt het bij mij bij deze nog echt wel mee. De andere soorten die ik heb graven echt veel meer. Dus mocht je ooit een Duo Vegas soort willen die iets minder graaft, voor mij zijn de Duo Vegas Heckley ook wel goed erin. Tenminste, niet goed in het graven. Je hebt wel een wat groter aquarium nodig, ondanks dat ze niet mega groot worden, 20 centimeter maximaal, is het wel echt aan te raden om ze in 1,50 meter te houden. Maar ik vind ze met name echt heel sierlijk en echt heel mooi om te zien. Qua temperatuur moet je net zoals alle Duo Vegas rond de 24 tot 30 graden max. Dus zet je in je aquarium 25 graden, dan kom je hier echt wel heel goed mee weg. Het zijn echt geen agressieve of territoriale vissen. Nu heb ik ze nog niet meegemaakt in de broedperiode. Dus dat kan vaak veel veranderen bij cichlieden. Maar ze zijn best wel tolerant naar andere vissen. Je ziet hier ook de best wel heel dominante maanvissen naast. Ja, ze laten eigenlijk gewoon hun gang gaan. Ik denk trouwens dat dit echt duidelijk een mannetje is onder zijn rode lippen. Want je ziet op de bovenkant van zijn hoofd echt wel duidelijk een bult. En voor mij is dat echt wel vaak een teken van mannen bij cichlieden. Maar ik vind het echt een eyecatcher om te hebben in je aquarium. En ik zou je vertellen dat ik nooit echt van dit soort had gehoord. Terwijl ze echt wel heel bijzonder mooi zijn. En het komt niet eens over op de camera. Kijk, nu zie je dat ze staart echt mooi blauw en rood. En dit is wel een vis waar ik echt heel blij mee ben. En jullie weten dat ik ben echt een Hierosaphinum fan. Maar deze komt zeker in de top 3 van vissen waar ik fan van ben. Tot zover. De Heckley. Mocht je informatie weten over deze vis, laat me alsjeblieft even weten in de comments. Vind ik tof. Dus tot zover informatie van mijn Duo Vegas Heckley. Mocht je een leuk filmpje vinden, vergeet niet te abonneren. En tot de volgende. Joe!